En Whitney Houston is deze week helaas al 5 jaar geleden overleden. En om een mooie tribute te maken aan Whitney, een soort eerbetoon aan het Whitney en aan het succes van de bodyguard. Dus zitten er liedjes op zoals ik ze zing in The Bodyguard. Een echte Whitney-fan was ik als klein meisje, maar ik was absoluut geen performer. Ik wilde niks te maken hebben met zingen en op toneel staan. En dat heb ik pas echt laat ontdekt toen ik 19 was of zo. Dacht ik wil gaan zingen. Dus dat is heel gek gegaan. Het belangrijkste liedje überhaupt van Whitney Houston is voor mij I Always Love You. Dat heeft mij zoveel gebracht. Ik heb auditie gedaan bij The Voice of Holland daarmee. In een musical is het laatste nummer van de show. Is ontzettend mooi. En ja, dat vind ik gewoon een prachtig nummer om te doen. Heel moeilijk, maar heel erg mooi. Elke avond dat ik op het toneel sta bij de bodyguard, is het weer de vraag, ga ik die noten halen? Dat heeft overigens iedereen die de rol van Rachel Maron speelt. Het zijn zulke hoge nummers. Whitney Houston is echt geen makkelijk repertoire. Vooral bij het nummer I Have Nothing. Dat is het soort van finale nummer van de pauze, net voor de pauze, de eerste acte. En dat gaat natuurlijk zo vaak omhoog. Well, don't make me close. Het blijft maar hoger gaan. En bij elke noot denk ik, zit hij erop en zit erop en zit erop. Oh, hij zit erop, gelukkig. Dat is echt elke avond en dat heeft iedereen. Dat nummer blijft gewoon ontzettend moeilijk. Je bent gewoon eigenlijk de Nederlandse Whitney Houston, toch? Nou, dat vind ik heel leuk en heel lief, die vergelijking. Maar ja, in de musical speel ik Rachel Maron, die de muziek zingt van Whitney. En ja, nee, dat vind ik een hele mooie eer, maar die vergelijking vind ik veel te groot.